Goeiedag iedereen, welkom terug hier in de provincie Zeeland betreffende het openbaar vervoer. Dus de link van de reportage van de krant, dus van die mevrouw die enkele uren moest reizen met de bus om tot op bestemming te komen, is te vinden onder deze video. Maar nu nog even, wat ik zeg hier ook, de problemen lossen zich niet op met het openbare vervoer. Kijk, ik heb hier even de lijn 589, dat is de buurtbus. Dus die buurtbus rijdt niet in het weekend. Dus niet op zaterdag, zondag en ook niet op de avond. Bon, hier tijdens de dag, dat is de route. Ossenisse via Kloosterzande en dan via Grauw naar Hulst busstation, Hulst winkelcentrum en dan eindpunt Klingende Sterren. Dat is dus de verbinding van deze bus. Bon, het is toch overduidelijk hier. Kijk, ik ga nog even wat inzoomen. Als men zegt dat men in Vogelwaarde en Hengstdijk ook nut geeft aan een buurtbus, dan kan je hier toch wel overduidelijk zien. Hengstdijk, dat ligt hier, Vogelwaarde hier. Er is hier geen buurtbusverbinding. Het is toch overduidelijk, die buurtbus gaat vanaf Kloosterzande naar de andere kant. Dus een buurtbus met verbinding Hengstdijk, Vogelwaarde, dan via de N290 Terholen, hangt ook af van Hulst. Dan ook de mogelijkheid om naar het winkelcentrum te gaan, dus hetzelfde principe van Hulst busstation, het winkelcentrum, en dan eventueel ook Heikant te bedienen. Hier heb je de grensovergang, dus het zou wel een interessante lijn zijn van extra dit te voorzien. Dan kunnen de mensen ook naar het winkelcentrum, maar momenteel is het dus enkel de 589, dus die inderdaad stopt aan het winkelcentrum. En er is geen andere bus naar het winkelcentrum. Daardoor moeten de mensen die komen met de lijn 10 iedere keer 25 minuten stappen naar het winkelcentrum, of juist geluk hebben dat ze kunnen overstappen op de lijn 20. Bon, het is bijzonder mager zoals je hier ziet, dat is het. Bon, ga even verder in Vlaanderen, Sint-Niklaas. Je hebt daar 10 bussen per uur, je hebt zelf 3 bussen van de lijn die naar Hulst busstation gaan, dus een mooie verbinding, Hulst Sint-Niklaas. Is er meer openbaar vervoer dan hier in de volledige regio. Maar ik kan nu nog even aansluitend verder gaan. Ik zal ook nog even tonen de route van de lijn 10. Zo, de lijn 10 dus is niet aanwezig in het weekend te Hulst busstation. Dus enkel deze verbinding hier. Dus op zaterdag, op zondag ook niet, dus Terneuzen busstation via het stadhuis, het ziekenhuis, dan via Zaamstracht, Vogelwaarde, Hengstdijk, Kloosterzande, terminus. Dus ik had het al verteld, op zaterdag moet je dus reizen tot hier en moet je een taxi reserveren, minimum 2 uur vooraf. En dan met die taxi reis je naar Hulst. Voor de retour moet je terug de taxi reserveren. Idem hetzelfde verhaal. Dus je vrijheid is weg. Dus je kan niet meer zeggen van, ik ben in de stad, ik ga nog even een half uurtje blijven of zo. Dus alles moet op voorhand meegedeeld worden. Bijzonder lastig met kinderen ook, want je moet bijvoorbeeld uit Vogelwaarde reizen naar hier, 1 bus per uur. Dan die taxi natuurlijk, reservatie 2 uur vooraf. Ik kan daar niet van afwijken. Dus die taxi bijvoorbeeld, dat is geregeld met de provincie. Als die komt om 11 uur, dan is de volgende bijvoorbeeld om 12 uur, om 1 uur, maar dus altijd 2 uur vooraf reservatie. Ik kan niet zomaar die uren veranderen. Dus het is bijzonder lastig, maar bon, nu in de week, dus ook deze lijn hier, Terneuzen, via Dorpen, maar dan loopt hij wel verder. Dan loopt de bus gewoon, rijdt door tot Hulst busstation, maar dan stopt het terug hier en zit je terug met het probleem dat je naar de andere kant moet, naar het winkelcentrum. Dus opnieuw 25 minuten te voet stappen, boodschappen gedaan, 25 minuten terug, of als je juist geluk hebt van de lijn 20 te hebben hier, 2 maal per uur,
dan moet je dus een stukje met die lijn 20 gaan tot het busstation en dan opnieuw overstappen op de lijn 10. Maar iedereen kent het verhaal in de praktijk, die het openbaar vervoer gebruikt. Het gebeurt dus dat je 3 uur weg bent van huis om even boodschappen te gaan doen, door het feit dat er maar 1 bus is per uur, lijn 10. Dus je ziet toch wel hier dat er een serieus probleem is. Natuurlijk, een buurbus kan voordeel brengen, extra openbaar vervoer. Vogelwaarde Hengsdijk via het winkelcentrum, maar de grote bus stopt daar niet. En dus dit is de verbinding van de lijn 20. We zien dus opnieuw het probleem hier, die 3 lijnbussen, 7 op 7. Dus die stoppen aan Huls busstation, je stapt uit en je kan niet meer weg. Er is dan in vele gevallen geen lijn 10 aanwezig, dus je moet soms een uur wachten op een verbindingsbus om terug naar huis te gaan, of eventueel die haltetaxi opnieuw 2 uur vooraf te reserveren. Maar ik zeg, ja, als je ergens naartoe gaat, is het bijzonder lastig om te zeggen, juist aan die taxi, ik ga op dat uur terug zijn. Het kan ook zijn dat de bus vertraging heeft, dat je later komt. Dus het is wel wat overdreven als je ziet dat er in Vlaanderen toch wel 10 bussen per uur kunnen rijden, 3 bussen naar Huls, dat men toch hier niet voldoende inspanning doet om toch te zeggen van op zaterdag moet die bus er ook zijn, vanuit Hulst naar de dorpen. Dat is toch wel een basis. En dan die buurbus, ja, het is altijd wel meegenomen dat er extra openbaar vervoer komt, maar bon, dat is eigenlijk hier het schema, er is niets meer. En dan hier, deze woonwijk hier van Terneuzen heeft nog altijd geen openbaar vervoer. Die woonwijk van Otene, dat stond al meer dan 5 jaar geleden in de krant. Wat is het probleem? Dus die lijn 10, volgens de route, hier heb je al geen haltes. Stap je hier af van het ziekenhuis of hier, moet je vaak 20, 30 minuten te voet stappen om naar je woonwijk te gaan. Maar idem voor de retour, daar komt er ook geen taxi, dus een haltetaxi komt daar zelf niet op de avond. Dus hier volledig geen OV, dan heb je hier ook in andere zones geen openbaar vervoer. Alles wat buiten die zone is, heeft totaal niets. Dus iedere keer hetzelfde, 20, 30 minuten stappen tot de halte voor 1 bus per uur. Bon, het is interessant opnieuw het artikel te lezen onder dit filmpje, om toch even opnieuw te zien van, ze hebben dus het nieuwe vervoersplan willen uittesten en het resultaat is er een mevrouw uren onderweg met de bus voor een afstand van 30 minuten met de wagen. Er moet in feite hier een pendeldienst komen die toch wel de verbinding voorziet en ten tweede, eventueel een belbus. Dat is er ook niet, dan bedoel ik wel een belbus dat je kan bellen de volledige dag, is ook niet aanwezig. Dus men blijft toch wel al jaren sukkelen met dit probleem hier. En het wordt toch wel tijd dat het opgelost komt, want ik zeg, dat is gewoon niet te doen. Iedereen weet toch ook wel met 1 bus per uur dat je geen deftige openbaar vervoer kan aanbieden. Zo, het was nog even interessant van deze regio hier, met dit schema in beeld te brengen. Dus het is echt dringend tijd dat er hier verbeteringen komen. Het is al jaren. Ze moeten maar eventueel mensen nemen die gespecialiseerd zijn in openbaar vervoer of een onderzoek gaan doen, hoe dat ze dat hier het best kunnen oplossen. Wat ik zeg, op deze wijze, met die haltetaxis 2 uur vooraf reservatie, die stopt ook niet aan huis, tussen haakjes, die stopt aan een bushalte. Bon, het zit altijd maar vast. En de proef is nu geweest met die test als ze uitgevoerd hebben, dus dat het ook niet lukt. Zo, het was nog even interessant dit hier te delen. Tot de volgende.